strak. Daarmee de painting die deze six-shooter ook zo fabelachtig mooi maakt. In ieder geval niet doorgetrokken op de nieuwe motorkap, maar hier wel een afstand. Want daar gaat het van om 96-42. Deze kant gaan wij een eerste afstand stellen in de finale van deze klasse. Ik ga eens even kijken naar de combinatie Green Dollars. Dit er ook over een fout. Over levert toch wel een nieuwe fout kan meevallen in ieder geval een tweede optoepoging. Hier zien plaatsvinden in de finale van deze toch wel hele mooie omgeving op de 3,6 Supersport Promo. Want de top is mooi voor de promo gaan we ook van Dikhout zaag met planken. En in combinatie met deze sleepbare aanstelling Erik zien we gewoon precies hetzelfde. Grote groen. Door de uitlaat van zijn en de motor is veel. Ik ga